Polygoon maakte in 1933 dit filmverslag van de ingebruikneming van dat nieuwgebouwde hefgedeelte van de uit 1888 daterende Barendrechtse brug. Het bijbehorende geluid is helaas verloren gegaan. Om de Oude Maas ook voor zeeschepen geschikt te maken, werd de vaargeul hierop aangepast. En in plaats van een smalle doorgang met draaibrug, kwam er een hefbrug. Het werd zelfs de langste hefbrug van Europa. Daardoor konden er schepen tot een breedte van 65 meter en 40 meter hoog de brug passeren. Dat was een enorme verbetering, maar helaas, door de economische teruggang werd er de eerste jaren maar weinig gebruik van gemaakt.